Bij veel bewoners gaat de huur dit jaar omhoog. In deze videoboodschap leg ik je uit waarom de huur omhoog gaat en hoe je bezwaar maakt. Wij vinden het belangrijk dat iedereen betaalbaar kan wonen. Daarom proberen we onze huren zo laag mogelijk te houden. Maar ondertussen stijgen onze kosten. Want veel dingen worden ieder jaar duurder. Bijvoorbeeld het onderhouden, opknappen en verduurzamen van onze woningen. En het bouwen van nieuwe woningen. Daarom is de huurverhoging nodig. De overheid bepaalt ieder jaar met hoeveel procent de huur mag stijgen. Niet iedereen krijgt dezelfde huurverhoging. Er zit een verschil tussen een sociale huurwoning en bijvoorbeeld een parkeerplaats. En als je meer verdient, is je huurverhoging ook hoger. Ik zet de informatie voor je op een rij. Staat er een ander percentage in jouw huurcontract, dan verhogen we de huur met dat percentage. Toeslagen kunnen veranderen. Bijvoorbeeld als je inkomen omhoog gaat of als er iemand verhuist. Check daarom op toeslagen.nl of alles nog klopt. En pas de informatie aan als dat nodig is. Of maak een proefberekening als je nog geen huurtoeslag krijgt. Meer weten? Kijk even op toeslagen.nl/pasaan en daar staat alle informatie. Misschien ben je het niet eens met onze huurverhoging. Maak dan bezwaar voor 1 juli. Wil je meer weten over de huurverhoging? Kijk dan op onze website en daar staat het antwoord op de veelgestelde vragen. Staat jouw antwoord daar nou niet bij? Neem dan contact op met Woonbron en dan helpen wij jou graag.